water of niet? Dat wel wat van. Oké, dat wil ook maken. Ja. Ga ik bij daar? Is toegeknapt. Ja, broer. Afle. Hey. Ja. Huh? This is coming out. Kijken of hier babbelt. Dit was nog niet mondelijk. Hè? Wat is er dan af? Ik ben zo met die kop in de raad. Hier eet gewoon biscuits. Dit is met de haast. Kom maar scherp in deze. Nee. Ja, draai. Oei, kom hier kant. Weet je. Wacht, hou niet vast, hou niet vast. Pak er die water. Wat voor die water? Draai, maak eens je bek koud. Yes. Weet je dat los natuurlijk was. Mooi staan, dan gaat hem los.